Hallo zijn pentjes en welkom bij een nieuwe aflevering van The Last of Us. Jullie een boer. Is dat een goed begin van de video? Ik vind van wel. En als jij vindt van niet, ben jij wellicht een travestiet. Ik zie dat we in het hek zitten, toch? Of zag ik dat verkeerd? Ik zag het verkeerd. Oké dan. Dit is een goed begin van de video. Oh god, daar komen zombies aan. Ik kan niet echt meer wegrennen. Ik wil er best wel eentje met de knuppel slaan eigenlijk. Hey bitches! Bam, bam, oh god. Bijt me niet. Laat me leven. Yeah! Waarschijnlijk zal dit ding zo meteen wel uit elkaar vallen van verdriet. Ik zal hem sowieso even upgraden, gaat hij minder snel kapot. Wat heb ik nodig? Ja, melee upgrade, hoppakee, wat tape en een schaar. En dan krijg ik weer dit fantastische wapen. Oh, hij is echt bijna kapot trouwens. Maar als het goed is, breekt eerst die upgrade, dus ik kan nog heel even mee in ieder geval. Daar kom ik vandaan zeker, ja daar kom ik vandaan. Maar een van die gasten trouwens allemaal gedropt, heb ik nou niet gepakt of wel. Oké, toch wel, nice. Had ik gewoon even iets lekker... Oh, mijn revolver is leeg. Heb ik dat andere wapen nog een beetje aan, maar 2 kogels. We gaan helemaal los, ook wel. Vrij vertaald, we gaan helemaal los, oké. Alcohol, is het alcohol? Nee, dat is gewoon een fles, oké, dan is het goed. Zit een jachtgeweer? Dit is mijn shotgun, zeker. Ik kan in principe mijn shotgun, want ik kan deze van ook sneaken en dan kan ik mijn mes steken. Heb ik al heel lang niet meer gedaan namelijk, dus ja, dat mag ook wel weer eens. Ik mag ook wel weer eens gewoon lekkere zombie in zijn nek steken. Nee, dat is waar. Oké, kom, we pakken hem. We pakken hem en dan kunnen we ook gewoon laten stikken volgens mij, dat is helemaal gratis. Dat is stik, is gewoon gratis jongens. Pakken en dan gewoon burger denk. Dat is helemaal gratis namelijk. Ik ben dol op gratis dingen. Ah, shotgun kogels. Niet verkeerd. 3 gratis shotgun kogels. In principe zijn ze nog best royaal met de ammo. Maar ja, als je alles neer gaat knallen, dan ben je inderdaad heel snel door je ammo heen. Maar als je af en toe gewoon een beetje dingen heen laat, dan komt dat wel goed. Ja, jammer genoeg werkt dat niet zo heel goed bij die dingetjes. Die pakken je gewoon keihard, dus je probeert te sneaken. Wat is hier iemand te doen? Komt er eentje op me af of niet? Ik kan even hier nog even in de bosjes zoeken voor wat ammo. Gaat hem niet echt worden. Ik ben nog steeds op pillenjacht, al iets van 3-4 afleveringen, zoals jullie al weten. Dat is de bekende Rick pillenjacht. Oké, ik schiet deze ding maar gewoon even overhoop. Bam! Oeh. Jij maakt het ook niet bont, hè mevrouw? Komt u maar. Pak een Bill. Of pak haar, kan ook. Ik loop gewoon langzaam weg als je het niet erg vindt. Ik zou ook langzaam... Oh, Ellie. Niet aangevallen worden, Ellie. Dat is niet goed. Aangevallen worden is ongezond. Oh, oké. Ik dacht even dat het een klikker was, maar het is gewoon een zombie. Daar mag het. Die kan ik nog maar hebben namelijk. Bam! Heerlijk. Oké, dan. Dat was best wel te doen, toch? Dat is hartstikke gezellig, joh. Ik weet niet of de tuin nu schoon is, maar... Oh, cool. Revolverkogels kan ik wel even kunnen gebruiken, ja. Dat is wel weer een nadeel. Als je alles sneakt en met je geen kogels wil gebruiken, krijg je alweer geen kogeldrops van zombies. Dus ja. Beetje raar dat de zombies wapens droppen. Ze hadden beter gewoon geen kogels kunnen droppen. Dan is het veel belangrijker dat je gaat sneaken. Ik heb geen idee waar we naar dit huis moeten, maar ik ga er in ieder geval gewoon in. Omdat ik een bad boy ben. In huizen liggen vaak pillen. En dat is wat wij willen. Ja, leuk. Ja, meestal liggen de pillen op de play. Pillen op de play. Het is wel een groot huisje trouwens. Dat is wel handig. Waarschijnlijk ga ik me sowieso zo meteen de tering inschrikken door een zombie. Dat is sowieso een feit. Hier kunnen we alweer weg. Daar heb ik nog even geen zin in. Handig gewoon eten. Niks dingen maken. Gewoon eten. Gewoon eten. Nog zombies hier of doen die niet mee vandaag? Hebben die even een afleveringetje pauze? Wat vinden we hier voor leuks? Een steen, die nemen we mee. Ik kan nog even de tuin in. Wat zit dit? Wat radertjes. Oh, 10 stuks. Niet verkeerd, niet verkeerd. Kun je nog even de tuin in of wat? Oh, waarschijnlijk is hier niet heel veel te doen nog. Nee. Hallo daar, Billy. We gaan tenminste weer het huis in. En we gaan denk ik gewoon eventjes eruit. Hier zo bij de achteruitgang. Daar hebben ze ook een uitgang. Nee. Stel je had een wapen die heel veel kogels had. Dat is een liedje. Download op iTunes. Serieuze download op iTunes. Niet eens een grapje of zo. Waar moeten we heen eigenlijk? Goeie vraag. Voordat ik weer aan het rondkloten ben. Hier is dat schuurtje. Ja, ik loop hier maar met de rondjes. Oh, ik moet hierheen, denk. Kom ik hier vandaan? Nee, moet ik heen. Oké, cool. Ik kan het kinderhuisje in. Oh, ik heb mijn lamp weer eens aanstaan per ongeluk. Lol. Hier kan ik niet heen. Oepsie. Iemand is boos. Oh god, nog een zombie. Nog een... Nee! Kut, stop met me bijten! Verdomme! Bitch. Kut, nog meer zombies. Nee, stop. Stop. Hier. Mee. Dit is niet meer leuk. Bam. Oh, wie wordt er aangevallen? Wie wordt er aangevallen? Oh god, mijn boy Bill. Stop met Bill aanvallen, jongens. Stop hiermee. Met deze waanzin. Oké, dat ging best wel goed uiteindelijk. Oh ja, we gingen naar de basisschool, want daar was een accu of zo. Weet je, weet ik veel. Ik verzin het ook niet. Ik speel ook alleen maar dit spel. Handig, wat extra voedsel. Een fles. Helemaal leuk. Ik hoef die fles niet te gebruiken momenteel. Het is niet echt mijn wapen van keuze spel. Ach ja, wat jij wil, Rick. Ik kan hier duidelijk het dak op, denk ik. Ik kan het proberen. Oh, er ligt vast in zo'n wapen. Ik heb geen idee wie de wapens op het dak legt, maar... Het zou niet verkeerd zijn. Oké, dat is niks.
Dat huis ziet er nogal dicht uit. Ik kan proberen even naar binnen te gaan. Maar waarschijnlijk moeten we dit hoertje in. We moeten gewoon een hoertje in. Dit is hartstikke dicht. Pot dicht. Oké, dat is mooi. Nou ja, net wat je mooi noemt. Hier kan ik misschien nog een crafting table vinden of zo. Ah, pijlen. Leuk. Een extra boog voor het geval ik ooit die boog gemist heb in ieder geval. Geven ze me af en toe nog de kans om een boog te vinden. Kijk, daar is een propaantank. Niet een al te goed idee om die hier kapot te gooien. Ik kan hem misschien meenemen. Hier zijn wat halters. Lekker spiertjes kweken. Net als in de Sims. Wat nu? Wat nu? Gewoon verder denken. Ja, lijkt me wel het beste plan. Kunnen we hier verder of dat niet? Ziet er niet echt uit als we verder kunnen, hè? Wat vind jij dan, Bill? Zeg eens wat. Wees niet zo stil, Bill. Dat rijmt bijna. Oh, we moeten die kant op. Die kant op. Wee! Oké. Even mijn lampje aan. Oh, dit kan open. Dat is fijn om te horen. Een grasmaaier. Dat is ook fantastisch. Dat is helemaal fijn. En een deur. This way. Deze kant op. Oké, dat is een trap. Oh, dicht aan de andere kant. Wauw. What about going through here? Ik zei dat we over het dak moesten. Een hondenluikje. Gaan we nou echt via... Moet Ellie via het hondenluikje of zo? Oh, dat is wel te doen, ja. Ik dacht dat het een grap was, maar ze kan echt via het hondenluikje, ja. Maybe you should have given her a gun. Okay, Bill. Waarom doen we zo moeilijk over haar een wapen geven? There's more of those clicker things inside the house. Nee. Kut. Kakkie. Ik heb nog een bom bij me in ieder geval. Oh, wat? Oh, kut, ik heb die bom al gebruikt. Ja, man. Dat ik sowieso die klikkers afgemaakt op deze manier. Het zijn er twee, toch? Ja. Ik ga in principe even wisselen naar mijn jachtgeweer en dan gaat zo... Wat? Beter. Stealthy. Hey, bitch. Kijk, heerlijk. Die ene heb ik nog niet eens gezien. Hehehehe. Zullen ze headshots maar met die boog dat ze instant doodgaan? Hey, klikker! Oh, kut. Bitch. Yeah. Boog voor de win. Boog is fucking awesome. Oké, dan moet ik even gauw het verschil zoeken. Dit is een shotgun als het goed is. Of is het een jachtgeweer? Zien we snel genoeg. Dat is een shotgun. Oké, mooi. Ik kan, even mijn pijlen terugpakken. Dat is hartstikke fijn. En ja, hier waren net wat klikkers. Nou ja, zij in het huis zijn er meer. Dus dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Maar we hebben er tenminste een paar doodgemaakt. Ik ben trots, jongens. Ik ben zo trots, hè. Ik ben zo trots. Oké. Klop. Wie is daar? Jacob. Oké, ik hoor een klikker in ieder geval. Ik heb nog genoeg pijlen om eentje dood te maken, sowieso. Waarschijnlijk staat er eentje om de hoek en dan gaan we dood. Ons kennende. Hallo. Oh, daar staat er daar gewoon een. Lol. Oké, pak even de pijl en boog weer. Gaan voor de pijl en boog strategie. Oké. Even kijken. Daar is hij. Mooi. Hey, Anus. Wat sta je daar zo stil te staan? Ook saai als zombie. Heb je geen target? Ja, dan sta je gewoon stil de hele tijd. Kut, ik schat mis. Ga nou wegrennen. Niet wegrennen voor je problemen. Kak. Dat was ook mis. Even snel een shotgun wisselen. Oké, dan schiet ik hem even af hoor. Helemaal gehad met jou. Klik. Bam. Voor de rest nog iemand die een probleem had met... Oh, daar heb je er eentje. Daar heb je er een. Iemand die een probleem had. Ik ren. Kom dan, klikkert. Oké, maak je hem dood, Billy. Maak hem dood, Bill. Bill, ik blijf het niet zeggen, verdomme. Oh nee, ja, ga me bijten. Kut. Bam, dood. Yay, je bent je benen kwijt, vriend. Ah, revolverkogels, hartstikke leuk. Dat ging net aan goed. Goed, net aan goed is goed genoeg, zeg ik altijd maar. Ah, mijn pijlen terug, handig. Ik snap het al. Oké, dat is fijn om te horen. Hier nog wat moois, misschien hier nog wat pilletjes. Altijd zoeken voor pilletjes, jongens. Altijd zoeken voor pilletjes. Dat is de nummer 1 tip die ik jullie kan geven. Pillen is wat we willen. Dat zei ik net trouwens ook al. Maar alsnog. Shotgunkogels. Het zal waarschijnlijk wel in Amerika zijn. Daar heeft toch iedereen wapens. Voor het geval je je afvraagt waarom soms gewoon in tuin in één keer wapens liggen. Het is Amerika. Verklaart een hoop, hè. Wat leuk, wat enig. Oké, over de wagen. Daar zijn we veilig. L3. Oké, een boomhut. Ik ben dol op boomhuts. Boomhuts of boomhutten. Het zal sowieso wel boomhutten zijn. Maar alsnog. Boomhuts. Ik zei voor de grap boomhuts. En het is een fantastisch woord. Het is mijn woord. Niemand kan het van me afpakken. No. Wie is het? De school is aan de andere kant van het huis. We gaan naar binnen. Ik ga even hier kijken, Frankie. Wat is... Oh, kijk, een schuurtje. Loop je bijna een schuurtje voorbij. Waarschijnlijk liggen daar wat van die leuke... leuk. Een schaar. Een doekje. Een alcohol. Laten we natuurlijk weer even zo slim zijn. Een helft ding. Oh, fuck. Ik kan er zelfs 3 maken, joh. Niet meer normaal.
Laat ik er gewoon even twee maken. Ligt is namelijk sowieso nog. Ik vind het zonde om doekjes te laten liggen. Oh, ik heb dus nu maximaal een verbanddoos. Ik heb 3. Nou, niet echt tenderend veel of zo. Maar oh, ik heb 3 verbanddozen. Shit gaat naar beneden. Ik heb zeker geen knuppel meer, of wel? Hoe kun je dat snel checken? Heb ik nog iets? Melee, ik heb een tape nodig. Oké, als ik even een tapeje vind, dan kan ik nog eventjes een nieuwe melee upgraden. Wel handig. Nou, hier is tenminste niet meer zoveel te doen in dit schuurtje. Dat is jammer. Hier misschien nog iets te doen. Kan dit open? Nope. Nope. Kan niet open. Nope. Oké, dan. Dan gaan we maar naar binnen. Niet. Hallo. Hello, everybody. Oké, ik volg jou maar gewoon even Billy. Nog zombies hier. Ik hoop het niet. Hé, een laadje. Wat zit erin? Ah, revolverkogels. Niet verkeerd, niet verkeerd. Wat is hier voor leuks? Hey, Joel. Ja. Yeah. Hey, Joel. Oh, een steekwapen. Ja, dat heb ik, dacht ik leuk te zijn. Oh, ik maak even 3 steekwapens. Kan ik geen steekwapens meer bij me hebben. Extra pijlen, heerlijk. Geef me een handje. Oké, vooruit er maar. Ik hou je handje wel even vast, man. Als jij dat soort dingen leuk vindt. Hoor ik nou een zombie of niet? Oké, we gaan tenminste naar de school. Ik zie wat schoolbussen hier, dus ik gok dat die school is. Oh, dat zijn veel zombies. Waarom heeft die wel een werkende accu dan? Die is van het leger of zo, waarschijnlijk. There's a bunch of them up there. Ja, precies. Dit moet je wel gaan sneaken hoor, anders kom je nergens, denk ik. Vreselijk. Ja, je kan dit allemaal afzoeken. Liggen vast wel ergens spullen, maar ik vind het echt de moeite niet waard. Soms heb je van die momenten dat zelfs ik dingen de moeite niet waard vind. Dan wacht het best wel snel, want ik ben gigantisch lui. Maar alsnog, laat me met rust. Ga nou niet rennen, jongens! Doe ik hier in mijn uppie zo lekker de moeite om sneak te doen? Gaan jullie even lekker doorheen walsen? Ik kan even dit doen. Ah, sorry, Waar zitten ze allemaal? Daar zijn er 2. Oké, dat valt best wel mee. Lekker lopen. We lopen, we lopen. We maken geen geluid. We lopen, we lopen. Het maakt ons niks meer uit. Oké, hier kun je niet heen. Dat is niet zo handig. Misschien moet ik... Ja, geen idee eigenlijk. Geen idee eigenlijk. Stil, Bill. Kut, daar heb je er eentje. Ik kan deze wel steken, denk ik. Kut. Oh, die ziet me natuurlijk gewoon. Stomme hoer. Stomme hoer. Ik trap je dood. En we zijn gespot. Waarom heb ik nou weer een fles bij me? Verdomme. Waarom zou ik niet automatisch op een shotgun? Oké, we zijn eraan. We gaan eraan. Ik ga weg, Jan. Ik ren weg. Wie wordt er gepakt? Ja, kut. Nee, laatste! Bill, nee! Oké, Bill is dood. Ja, oké. Nee, hij leeft nog. Kut, hij leeft nog. Godverdomme, dat ze Bill hadden, maar dat viel mee. Hoer! Nee, kut, maak me niet dood! Dit gaat niet zo heel erg smooth, moet ik zeggen. Het ging goed. Tot en met we in één keer gecharged werden door een zombie. Nou ja, ik zat natuurlijk heel stilletjes te doen, maar het zijn natuurlijk helemaal geen klikkers. Dus ik had beter gewoon overal heen kunnen rennen. Maar ja, niet al te veel aan gedacht. Ik heb toch te veel health, dus dat scheelt. Oh kut, iemand maakt me dood. Iemand maakt me momenteel dood. En daar ben je niet van gediend eigenlijk. Oké, is voorbij. Mooi, dan ga ik even healen. Lekker healen. La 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 la. Mooi. Neem maar dat je eigenlijk die hele cirkel vol kan krijgen met health als je genoeg health upgrades koopt. Dat is pittig awesome is. Pittig awesome. Oké, dan. Hallo zombies. Mijn naam is Rogier. Van de postcode loterij. Zijn er nog meer zombies hier of hebben we het allemaal opgelost zo? Ik heb geen idee. Nou, dat is mijn jachtpistool zeker of niet? Of is het mijn shotgun? Ik heb nog steeds moeite met het verschil zien tot ik door mijn vizier kijk. Dan zie je in één keer een rondje. En dan heb je, dat ziet er niet uit als een jachtgeweer. Want een jachtgeweer heeft een klein puntje. Oké, ik ren hier gewoon even langs. Misschien zijn er nog zombies, maar dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Hier is een huis. Even checken of ze nog troepen hebben. Wat is dit? Politie? Ah, de sheriff. Hallo sheriff, hoe gaat ie met u? Dood. Oh, ongemakkelijk. Die kant op. Rennen, Joel. Er zijn onzichtbare zombies hier. Dat zou helemaal kut zijn als de zombies onzichtbaar waren. Zou het spel een tikkeltje moeilijker maken? Oké, ik neem je tip en ik ren. Oh kut, in één keer achter me. Spontaan, achter me. Ik sta er even eentje neer. Dankjewel dat je me overhoop schoot. Oké, daar heb je nog eentje. Bam, lachen man. Lekker zombies overhoop knellen. Wat, ik pak deze. Oppa, kut, er komt iets aan. Stop, met geweld jongens. Stop. Daar is er nog eentje. Naast in me. Yeah, sterf. Gebruikt hij nou een pijl en boog eventjes? Zo klonk het namelijk. They must be holed up somewhere else. Oh, er zijn nog meer zombies dus. Nog meer? Oh, god. Nog meer zombies, jetzt. Jawohl. Oké, dan. Nou, ik noem ze nog steeds zombies. Dealer mee dat ik ze geen geïnfecteerde noem. Ik denk dat niemand dat doet. Moeite. Moeite om één woord te onthouden.
Waar ligt die ladder dan? Oh, hier, oké. Nee, dat is geen ladder. Dat is geen ladder. Waar ligt die ladder? Waar ligt die ladder? Daarop? Die ladder moet erop, zeker. Oh, het ligt op het dak, zeker. Hoe zie jij dat, Ellie? Hoe zie jij dat? Ze kan waarschijnlijk de bus heen kijken met haar x-ray. Dan zou ik door de ladder heen moeten kijken, maar alsnog, in die logica. Ellie weet gewoon alles. Ze is gewoon van alle huizen thuis. En ze is van alle ladders thuis. Kom dan, Ellie, ik schiet je neer. Thanks, Bill. Bedankt voor de tip, Billy. Oké, nou, jij mag eerst met je dikke aars. Bill en zijn dikke aars mogen eerst en dan komt Rickert. Zo, lekker klimmen. We just need to get to the hood of the truck. Zou wel fijn zijn, ja. Zo, fijn, mooi, leuk, gezellig. Shit, you hear that? They're coming. Move it, kid. Move it. Oké, waar moet ik heen dan? Wat is je plan? En dan smeren we hem weer. Goed plan, goed plan. Je zou in principe ook je eigen accu kunnen maken, maar ja, bij een school zou het kunnen. Moet je dat scheikunde lokaal? Heb je een reductor en een oxidator nodig? Ik kan hem zelfs oplaadbaar maken. Heb je wel weer stroom nodig van een andere accu, maar het zou kunnen. Je kan in ieder geval... Oh, kut. Ja, laat me eens naar binnen, jongens. What the fuck? Ik kan net zeggen, ja. Oh, kijk, dat hoorde een soort van bij. Een klikkert. Sneller, Joel. Ik noem altijd Joel in plaats van Joel. Bam! Ho, ho, ho. Lekkere schimmels in je bakkes. Moet ik weer gaan rennen of wat? Oké, blokkeer even de deur. Oh, hier is natuurlijk de accu, ja, die we zochten. Sowieso dat die accu weg is. Het is empty. Wat? Fucking empty! Guys! Bill, waar toe? Bill, waar? Anywhere but here. Oké, nou ja, de accu waar we in ieder geval moeite voor hebben gedaan is weg. Dat is niet zo mooi. Deur dicht, hoppakee. Oké, en we zijn weer terug op school. Denk je net dat je vakantie hebt en dan ben je weer op school. Ik ga natuurlijk wel even alles afzoeken, weet je. Iedere gerespecteerde school heeft overal pillen liggen. Doe, kom op. Ik weet niet of er zombies binnen zijn, maar ik ga het mezelf de moeite doen om dingen te zoeken. Oh kut, er zijn zombies. Er zijn... Oh, verdorie. Ik heb een steekwapen bij me als het moet, hoor. Ik ga het gebruiken ook. Ik ren overal langs als jullie het niet erg vinden. Nee, kut. In één keer een klikker uit het niets. Ah, bakkes. Wist ik veel. Gooi een flesbak zijn naar een klikker om deze te verdoven. Nee, dank je. Het ging goed. Zodat ik niet door had dat er opeens heel veel klikkers waren overal. Dat was minder. Dat was minder. Ik kan mezelf in principe even healen, maar of ik dat wil is nog maar net de vraag. Ik wil sowieso die klikker van me af hebben. Die is even het belangrijkste. Ze hebben een prime suspect target nummer 1. Oké, jou sla ik wel eventjes. Alleen het probleem is dat ik dan niet kan wegrennen, zeg maar. Ja, kut. Ik word sowieso gepakt met die klikker over iedere seconde. Ik moet niet zo dicht bij die klikker staan. Ik wou net zeggen, anders pakt hij me. Ah. Ja, het is jammer dat ik die bom niet meer heb. Ik had die bom echt niet eerder moeten gebruiken. Ik had hem nu lekker moeten gebruiken. Lekker dingen ondergooien. Misschien moeten we dit wel sneaken. Ik weet niet, is het te sneaken? Waarschijnlijk niet. Sommige delen in het spel heb je gewoon even brute actie nodig. Oké, kut. Dan gewoon die klikker even als eerste pakken. Precies. En voor de rest boeit de mama niet zoveel. Als die klikkers maar niet gemeen gaan doen. Probeer ze allebei tegelijk te raken. Dat doe ik heel slim. Ik pak die klikker daar. Die klikker. Die klikker. Schiet, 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 schiet. Kak! Kut, ik haat klikkers. Waarom? Oh, we maken twee enemies. Gewoon zombies en monsters die in één keer hitten als ze bij je zijn. Lol. Fuck, ik haat klikkers. Nee, nee. Oh, daar staat trouwens die klikker. Die ene. Ik ga even veranderen naar mijn revolver natuurlijk. Ja, even vol pompen met kogels. En schieten maar. Hé, hey, die upgrades voor dit ding waren zeker een goede keuze. Dat zie je meteen alweer. Nee, weg Sandra. Ja, daar is die klikker nog steeds, die maakt hij wel even af en dan pak ik die andere klikker wel eventjes met mijn shotgun. Boom, klik, klik. Boom, hey, weet je wat klikkers doen? Klik, klik. Hey, wat mijn shotgun doet? Klik, klik. Precies. Oh, dat was niet nodig. Oké, in ieder geval nog wat ammo misschien van jullie, zou wel fijn zijn. Ik wil niet door klaslokalen. Klaslokalen stinken naar kinderen. Van die kinderen die YouTube filmpjes kijken van Serpent Gameplay. Gadverdamme. Oké, dat is dichtig. Hey, dat bepaal ik zelf wel, Freddy Vrimmel. In ieder geval, ik wil gewoon pillen zoeken, man. Je moet dat respecteren, yo. Oké, we moeten daar doorheen zo te zien.
Misschien zien we wat te doen. Ziet er niet echt uit alsof er wat te doen is. Aha, toch wel. Oké, er staat iets naast me. Kut. Zit daar er iets? Oh, waarschijnlijk komt het vanaf de andere kant opeens. Redden. Kan je het zeggen, ja. Ik ren even mijn uppie weg. Ah, oh, fuck. Ik dacht even dat het klikker was. Ik zeg, oh fuck, het was een klikker, maar dat viel dus niet mee. Ren, Rick. Nee, ik sta niet in een hoek. Kut, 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 kut. Kak, kak, kak. Kak, kak, kak. Kut, kut, kut. Jan de Boefri. Dat is een bekende Nederlander, toch? Bitch! Nee. Bitches stinken. Vrouwen horen geen petjes op te hebben. Maakt niet uit of je een schimmel in je hebt. In je kut misschien. Precies. De waarheid is ook weer gesproken. Jullie verdienen de waarheid. En die krijgen jullie. De waarheid over schimmelende genitaliën. Oh, dan lag je trouwens wel gewoon nog wat. Een fles. Oh nee. Alcohol en schaar. Niet slecht. Jammer genoeg heb ik die knuppel niet meer. Anders had ik even een leuke melee wapen gemaakt. Maar die heb ik voor mij helemaal niet meer. Dus ik kan ook niks upgraden natuurlijk. Alleen messen maken. Heb ik nog messen? Ja, ik heb 3 messen. Staat er heel mooi boven. Oké, dan gaan we lekker dit lokaal weer in. Is het een scheikundelokaal? Is het een scheikundelokaal? Oh, health. Leuk. Even kijken, wat staat er op het bord? Dat ziet er hartstikke uit als scheikunde. Kijk, het gaat over dat stikstof een polair deeltje is. Dat kan ik serieus opmaken uit het bord. Zie je dat, die 2 puntjes? Of het heeft met covalentie te maken. Maar ja, trouwens, covalentie. Of polariteit. Moeilijk. Voor mij is het dat stikstof een polair deeltje is. Dat zeg maar, stikstof gaat 3 bindingen aan. En je zou zeggen dat die 3 bindingen... Ik ga het helemaal uitleggen, nu serieus. Oh, kut, ik tik mijn webcam af. Stikstof gaat 3 bindingen aan. Alleen, zeg maar, zoals je ziet op het bord... Normaal gesproken zou je zeggen, die bindingen staan zo ver mogelijk bij elkaar vandaan. Maar deze 3 bindingen staan allemaal aan deze kant, waardoor deze kant positief geladen wordt. Hey. En die positieve geladen kant, die trekt dat waterstofje van die aan. En dat is dan polariteit. En daardoor trekt waterstofdeel, bij water gebeurt hetzelfde. En daarom trekken waterdeeltjes elkaar aan. En dat is scheikunde, mensen. Ik dacht, ik leg het even uit. Ik probeer zo informatief mogelijk te zijn. Je zou het echt niet van mij verwachten, maar ik ben soms hartstikke informatief tijdens mijn video's. Even een extra van deze maken in ieder geval. Ta-da-da-da. Mooi. Oké, we gaan weer verder op onze trektocht. Oh, het zit alweer 22 minuten op. Bedankt voor het kijken voor deze aflevering. Vergeet even te liken en abonneren voor de volgende aflevering van... Wat is dit? The Last of Us, hè? Ja, The Last. Ik wou het spel pakken, alleen hij ligt hier niet. Ik wou hem pakken, maar hij ligt hier niet. Oké. Tot de volgende aflevering. Jij, ik, jij gaat die video liken. En dan upload ik zondag of woensdag om 7:30 een nieuw part. Als we dat nou even samen afspreken, dat zou wel tof zijn. Tot de volgende aflevering. Doei!